geluk. Die stemmen is geweldig, is er heerlijk. Kom Stop maar even, stop maar even. Stop maar even, hier. Ja, sorry dat ik dit heel gezellig moet onderbreken, maar... Wie ga ik op een slag? Dames en heren, ze zijn door naar de finale. 2, 3! Yes! Gefeliciteerd, jong. Gefeliciteerd. Is dat nog steeds spannend terug? Rete spannend, zullen we maar zeggen. Ja, dat is echt zweten. En we zitten boven stiekem op de transistor mee te luisteren. En we worden natuurlijk voor ons erg spannend, want onze Quinn heeft dit jaar 3 liedjes geschreven. Ja. En een derde. Die eerste 2 waren er al bij, dus dat willen nog erger. Voor ons althans, dus wij doen weer wat. En we zijn ontzettend fruits. En we doen weer bij muziek. Nu dacht ik gewoon even zingen en is de spanning eraf en dan... We waren even afgeleid, want toen zag ik die binnenkomen met dat bord. En toen wist ik gewoon de tekst niet meer. Maar ik word binnen voor terroristen aangezien en dan in één keer zo je binnenkomt met dat bord. Op ik door, dat is niks aan de hand. Heel veel succes, heel veel plezier. Wie gaat zich nu voorbereiden, Christel? Ja, goed niet. Nee, daar. Goed niet. Heel goed. Het allerbeste. Ik wens je nog heel veel plezier.